Afgelopen zaterdag werd de Boeldroom geopend. De nieuwe Jeu de Boel accommodatie ligt in een natuurrijke omgeving in Vlakwater. De openingshandeling werd verricht door burgemeester Hans Gielissen, wethouder Lucien Peters, gedeputeerde Patrick van der Broek en voorzitter van de stichting Eve Zelen. De Boeldroom is bijzonder in deze omgeving. Deze accommodatie is bijna uniek, denk ik. Verder in Venlo heeft een accommodatie, Ast heeft er een, Nijmegen heeft er een, maar ik denk dat het een van de mooiste is die we ergens in Nederland kunnen vinden. Het gebouw maakt het specifiek. Heel mooi, goed ontworpen gebouw, open karakter, voldoende licht erin. En dan de geweldige omgeving waar we hier zitten. Die is werkelijk een bosomgeving. We hebben met de aanplant ook rekening gehouden dat we een parkachtig idee creëerden. Dat we de bomen niet afwijkend kozen van het Oda-park en ga zo maar door. Dus het past ingebed in de omgeving. Binnen zijn er 9 officiële banen. Hier worden er echter vaak 12 van gemaakt. Daarnaast zijn er 34 buitenbanen. Er worden allerlei toernooien georganiseerd. In de kerkdorpen zijn natuurlijk ook Jeu de Boel banen. Toch zijn ook de liefhebbers uit de dorpen zeer welkom op de nieuwe locatie. Onze opzet was van oorsprong uit, probeer het Jeu de Boel, het buitengebeuren in de kerkdorpen te houden. Want dat maakt deel uit van de dorpsgemeenschap. Maar voor de winter komen we hier naartoe. Nou, voor grote toernooien zijn in de kerkdorpen is te weinig plaats. Die komen dan ook waarschijnlijk wel eens een keer hier naartoe. En we organiseren als stichting overkoepelende toernooien en competities voor de hele gemeenschap. Een 9-tal clubs uit de gemeente maakt gebruik van de accommodatie. Dat zijn zo'n 200 Jeu de Boel spelers. De spelers uit de kerkdorpen voelen zich thuis in de Boeldroom in Venray. Ons wel meteen, wel gevonden hier. Ja. Het was prettig met de rest, met de andere dorpen, de wedstrijden te mogen spelen. Dat vonden wij heel aangenaam. Verder die spelen toernooien, competitie. Ja? En we zitten in Oost, Tiel, Graven, Kuik, Duitsland. We zitten overal en dat vind ik net het mooiste ervan. Ik praat met andere mensen, werd wel gezellig en alles en dat vind ik hartstikke mooi. Aankomende zondag 21 april is de Boeldroom geopend voor publiek van 10 uur 's ochtends tot 5 uur 's middags. Afgelopen donderdag is Toon Lone door de CDA-fractie gekozen als fractievoorzitter. Hij volgt hiermee John Michelson die terugtreedt, omdat hij naar eigen zeggen de rol als fractievoorzitter onvoldoende eigen heeft kunnen maken. Toon Lone is 51 jaar en woont samen met zijn vrouw José in Heide. Samen hebben zij een melkveebedrijf. Toon zit nu al voor een 3e periode in de Venrayse gemeenteraad. Het fractievoorzitterschap is dus een nieuwe rol en even wennen. Lone geeft aan dat hij de huidige koers van de fractie wil voortzetten. Ja, in grote lijn vervolg ik gewoon de lijn van mijn voorganger. Politiek inhoudelijk volgen gewoon dezelfde lijn. We komen ook onze afspraken jegens onze coalitiepartners na. Wel nog de nadruk wil ik leggen op samenwerken met de oppositie. Zeker daar wat gaat om grote ingrijpende zaken die eraan zitten komen, zoals de decentralisatietaken. Voor Toon Lone is de politiek niet vreemd. Zijn broer Jan Lone is wethouder, maar de politiek is ook al met de paplepel ingegoten. Mijn vader is vroeger wethouder geweest en mijn opa is vroeger ook wethouder geweest. Dat is al heel lang geleden trouwens, maar dat is inderdaad zo, ja. En wat heeft u daarvan meegekregen? Ja, vroeger had het heel veel over politiek en het leuke is, ik heb ook zusters die heel anders in de politiek staan dan wij, die een heel andere politieke kleur hebben, dus dat gaf wel leuke discussies. Dus eigenlijk hebben we alle kleuren in onze familie zitten. Met het landelijk CDA gaat het niet zo goed. Zij staan in de peilingen nu op zo'n 15 zetels. De nieuwe fractievoorzitter van het CDA in Venray heeft wel een idee wat de partij meer zou moeten doen om uit de negatieve spiraal te komen. Ik denk in elk geval dat we duidelijk moeten zijn, duidelijk moeten aangeven waar we voor staan, waar we voor willen gaan. Ik denk ook vooral dat we de mens centraal moeten stellen en dat we ook gewoon moeten aangeven wat we voor de mensen willen gaan betekenen. Dat klinkt misschien vaag, maar ik denk wel als we het heel duidelijk naar buiten brengen dat er kansen liggen. En voor het CDA Venray? Ja, tot nu toe is CDA Venray altijd een brede volkspartij geweest, met de wortels midden in de samenleving en daar willen we ook proberen te blijven.
En we hebben ook overal mensen zitten en ook onze contacten liggen in alle maatschappelijke leerlingen. Dus daar ben ik niet eens zo pessimistisch over. Toon Lone start per direct met zijn functie als fractievoorzitter. Senna Stadegaard van basisschool De Toverbal uit Venray won gistermiddag het Venrays kinderdicté. Zij maakte slechts 9 fouten. Opperste concentratie heerste er gisteren in de aula van het Rijland College. 60 geselecteerde leerlingen van 17 basisscholen bogen zich over het dicté dat dit jaar als thema talentenshows had. Sommige ouders schreven ook ijverig mee. Gewone mensen die met bloed, zweet en tranen. En na 8 lange volzinnen zat het erop. De leerlingen van groep 8 konden hun pennen neerleggen en moesten in spanning wachten op de uitslag. Je hebt zojuist meegedaan met het Venrays kinderdicté. Hoe ging het? Het ging wel goed. Was het niet lastig? Een beetje wel. Wat waren de lastige woorden? Curieuze en topchefs, toptalenten. Ja, het was wel leuk om te doen. Waar ging het over, het dicté? Over tv-programma en spellingtoernooi. En wat voor lastige struikelwoorden zaten erin? Ja, curieuze, topchefs en die woorden. Hoe heb jij vooraf geoefend? Niet zo heel veel, maar wel op de site gekeken en wat spellen gedaan. En hoeveel foutjes denk je ongeveer te hebben? Ik hoop onder de 10, maar dat denk ik niet. Ik hoop minder dan 10, maar ik weet niet zeker. In een aparte ruimte werd er druk nagekeken om de uitslag zo snel mogelijk bekend te maken. In totaal moesten er wel 480 zinnen worden beoordeeld. Het bleek een behoorlijk moeilijk dicté. Het is best een pittig dicté. Het is echt bedoeld om de top van de spellers. Dus elke school levert al levert een aantal winnaars aan. En om die kinderen toch echt flink uit te dagen. Dus het is een dicté waar menig volwassene toch wel een hoofd over zou breken. Nou, waren er ongeveer gemiddeld 15, 20 fouten gemaakt. Is dat goed? Is dat slecht? Dat is goed als je bedenkt dat je 3 fouten in een woord kan maken. Het is een andere telling dan ze in de klas gewend zijn. Dus we mogen absoluut trots op zijn op deze score van de Venrayse basisscholen. Een winnaar vinden was nog niet zo gemakkelijk. De scores van de top 3 lagen erg dicht bij elkaar. Maar nadat de jury nog een aantal keer de zinnen had bekeken, kwam er uiteindelijk toch een winnaar uit de bus. Senna Stadegaard van basisschool De Toverbal was de winnaar van het Venrays kinderdicté en mocht de grote wisseltrofee in ontvangst nemen. Gefeliciteerd, jij bent de winnaar. Met 9 fouten had je. Had je verwacht dat je zou winnen? Nee, helemaal niet. Vond je het een lastig dicté? Nee, eigenlijk ook niet, maar ook niet heel makkelijk. Wat had je dan verwacht? Hoeveel fouten? Meer dan 9 wel, denk ik. En je bent nu echt de beste van Venray, van alle basisscholen en van de hele gemeente. Hoe voelt dat? Heel erg fijn en ik ben ook heel erg blij. En voor de mensen die hun eigen spellingsvaardigheden even willen testen, volgt hier tot slot een zin uit het kinderdicté van gisteren. Natuurlijk is er het serieuze werk van journalisten die berichten over opkomende economieën, blunderende ministers-presidenten of grote rampen in derde wereldlanden. Ik wens u veel succes. En wilt u deze zin nu nakijken? Het volledige kinderdicté is terug te vinden op de website van het Venrays voorjaarsdicté. De meimaand is de maand die aan Maria is toegewijd. Daarom wordt er in mei elke vrijdagavond bij de Lourdesgrot in Venray het rozenhoedje gebeden. De Lourdesgrot ligt bij het Kloosterhof in Venray. De grot is gebouwd in de vorige eeuw. De Lourdesgrot is gebouwd in 1938 door de broeders die hier als tuinman en verder alle klusjes deden voor de zusters. En die hebben die gebouwd van kooks. De meeste kun je ook zien dat het kooksstukken zijn van vroeger van de mijnen. Waar ze ook vroeger de wegen mee verharden, hebben ze hier ook mee gebouwd. Maar in de loop der jaren verdween de Lourdesgrot onder een grote berg zand. Tot Herman Elbers de grot 15 jaar geleden weer ontdekte. In 1997 ben ik hier komen wonen.
En doordat hier een hoop zand lag, ben ik hier gaan graven. Want ik zag dat er iets hier meer moest zijn dan alleen maar een berg zand. En dat heb ik uitgegraven. Toen kwam ik hier die Loerdersgrot tegen. En het mooie daarvan is dat ik toen dacht, er staan geen beelden. Toen als vrijwilliger van de Paterskerk heb ik daar die pastoor gevraagd of ik onder in die kelder dat hele grote beeld mee mocht nemen van Maria, om daar hierin te zetten. Maar dat was helemaal versleten en zo. Heb ik toen naar Kruis en Kapelle gebracht. En die zei tegen mij, hey, wat ga je daarmee doen? Ik zeg, ja, die wil ik in die Loerdersgrot zetten die ik hier ontdekt heb. En toen zei ze, oh, die beelden die hebben wij hier staan. De originele beelden van 1938. En nou, toen hebben die mij meegeholpen om dat hier allemaal in ere te herstellen. In 1998 werd de grot opnieuw ingezegend door Deke Koenen. Tegenwoordig wordt de Loerdersgrot weer druk bezocht. Omdat de meimaand van oudsher de maand is die aan Maria is toegewijd, is er in de aankomende maand een speciaal gebedsprogramma bij de grot. We gaan hier elke vrijdag in de meimaand, 's avonds om 7 uur, het rozenkrans bidden. Meestal komt er een priester en die gaat voorbidden. En die Loerdersgrot hier, die is eigenlijk een plaatsje in Venray die voor de mensen een rust geeft en even kunnen bidden. Omdat het 15 jaar geleden is dat Herman de grot heeft ontdekt, wordt de laatste vrijdagavond op 31 mei extra speciaal. Er komt dan een tent bij de grot te staan en er zal koffie en gebak zijn die avond.